De Veendammer wie actief in Boartestuin in Verskatenwieken in Ljouwt en Drachten. De werk wie is weer dat hij de bijen meenam naar de bosjes zien. En daar moesten de bijen tasje hoe deze man zich bevredigde en moest een geslachtsdeel ontbordje weer. Maar had hij bijgelijks de slachtoffers ook verkrijfde? Nee, had de bijen net verkrijfd. Dus geen penetratie geweest. De man is 4 keer eerder veroordeeld voor soortgelijke zedenmisdrijven. Zo kreeg hij verleden jaar een voorwaardelijke celstraf van een jaar met de betingst dat hij hem 3 jaar lang net schuldig meidje mocht onder misdrijf. Toch skiert de Veendammer dit hier weer in de fout en maakt het tientallen slachtoffers tussen de 4 en 8 jaar in Friesland en Drenthe. In Friesland gaat het om 20 jongens en famkes. Ja, hij hier een auto en in zijn auto hier hij een fiets en die fiets namen mooi. Hij zette de auto op een redelijke afstand van de plaats waar hij zijn handelingen plegen woer. En vervolgens de fiets erin en vervolgens lokte hij de band mooi de trucjes in. Om de slachtoffers in speciale verhoorkamertjes een goed signalement joegen, koe de vertochte een mannelien onhouden worden. Hij zit nog vast en had bekend. Ouden en ben krijgen slachtofferhelp omdat ze nog hield iets van slag binnen. De band komen gechoqueerd thuis, soms wel traumatiseerd, want die weten net wat ze zeggen, die weten net wat ze mooi maakt zien. Met name dat die man hun meeneemt in die trucjes. Ja, ik kan je voorstellen dat het natuurlijk een behoorlijke impact had. Dan worden de ouders er mooi geconfronteerd. Ja, dan zit je natuurlijk maar de eren en de klappen in. De politie sluit net uit dat er nog meer onjeftes binnenkomen zullen.